Jess. Hi. Hallo. En welkom weer bij een nieuwe video. Het is vandaag 23 mei. En we zijn aan het voorbereiden. En waarvoor zijn we aan het voorbereiden? Wij gaan hier weg. Juist, want we gaan verhuizen. Eindelijk. Achter mij hebben we al wat spullen ingepakt. We zijn wel wat voorbereidingen aan het treffen met dingen overzetten. In de zin van stroom, internet, nou, dat soort dingen. We zijn voor gebeld en ja, we gaan dus naar een andere woning. Hoe vind je dat? Spannend. Ik ook. En in deze vlog ga ik hier natuurlijk meenemen. Dit is de Vice vlog. Dus we gaan 15 juni over. Dus de rest van de boden is 15 juni waarschijnlijk. Dus alvast weer inpakken, dan laat even zien wat we eerder hebben gepakt. En bureau zijn we even aan het neerhalen, want ik haal stond even een ander bureau op. Deze bureau gaat weg. Dus ik neem je nu weer mee. Dat is cool. Hallo, daar zijn we weer. Ja. Ja, we zijn alweer een paar dagen verder. Het is alweer juni. Het is, wat dagen is vandaag? In mijn hoofd. De derde. 3 juni. We zijn nu eigenlijk nu de klerenkast aan het inpakken. En waarom zijn we dat aan het doen? Omdat wij eerder weggaan. Dat dus. Eerst was de verhuisdatum op 15 juni. Zullen we overgaan? Vet in de sleutel. Maar dat is dus veranderd naar een week eerder. Dus dat betekent dat wij een week hier het kot kunnen verlaten. Ja, dus wat was onze verhuisdatum? 7 juni. Ja. Dus we zijn nu even de kleerkast aan leeg aan het halen. Want deze wordt aankomende, ik denk donderdag geleerd. Het is nu maandag. Ach, het is nu dinsdag, want het is al 12 uur geweest. Maar donderdag wordt deze kleerkast uit elkaar gehaald en afgevoerd. Plus wat die stoel daar, die stoelen, zijn 4 van die stoelen. Plus die tafel daar. En dus dat gaat de komende dagen gebeuren. Ondertussen zijn we natuurlijk weer een beetje bezig weer met wat meer in te pakken. Want vrijdag gaan wij de spullen overzetten en krijgen we de sleutel. En zaterdag gaan wij de vloer eruit halen, inclusief de grote schoonmaak. Ja, en dan zullen we zondag iets volgens te doen, toch? Poesje. Ja, die nemen we natuurlijk ook mee. Ja, veel kunnen doen. Maar even kijken met zo'n mooie poesje erop, hè. En dat is dunne mensen. Hallo. Je gaat ook mee, hè? Ja. Ja, dunne poesje. En kijk, we nog Misty. Hey, Misty. Oh, die loopt op je weg. Zoek er een. Hallo. Kijk, er komt wel op die weer de vlek trouwens. Dat is ook leuk. Dus, wat vind je ervan om Nevendelft te verlaten? Geen moeite mee. Nee. En we gaan vanuit naar Holte. En we nemen jullie ook nog mee in een leuke video, toch? Van de huis, toch? Ja. Ja, dus dat inclusief de keukenkastjes. Nee, hoor, dan neem je nu wel mee. Dus kom goed. Dus we gaan even verder met de knikkers inpakken. Kijk, we hebben dit allemaal gedaan. Nou, wat is het allemaal? Allemaal kleding. Ja. Dus allemaal Barbie kleding. Ja, dus kijk, de kast is eigenlijk leeg. We hebben altijd wat zien, bijna leeg. Behalve, hier hebben we nog voor dit voor de halve doos. Als ze nog geen halve doos hebben. Dit ook, ik weet niet wat dit is. Kattentuigje in een rekje. En voor dat onderbroek en sokken, die houden we nog ergens. En zo heeft zij dat ook gedaan. Daar zo. Dus deze kast is dus eigenlijk al leeg, alleen die spullen er bovenop moet nog even in een vuilniszakken. Maar dat doen we dus in de tijd wel. En voor de rest is het... Nee. Dus kijk eens naar de tijd, mensen. Het is ook 1 uur s'nachts. En waarom doen wij dit 1 uur s'nachts? Ja, vertel eens, waarom doen we dit? Oh, wij hebben geen leven.
En? Wij hebben geen leven. En we hebben geen internet. Oh ja, we zijn internetloos. Ja, dat is wat misgegaan met de provider, waardoor we nu geen internet hebben of zoiets. Nee, ze zijn onderhoud geloof ik, dus daar hebben we geen internet nu. Dus ik gaan we vast inpakken. Ja, dat vonden we een heel goed idee. Ja, productief. Ja. Kijk, we zijn weer aan het inpakken. Even dit beetje leegmaken en zo. Kijk, we zijn hier wat de kassen aan het uitzoeken. En dan kom je dit tegen. Ga ook mee. Ga ook mee? Je gaat ook mee, hè? Ja. Kusje voor de kijkers. Ja. Ja, kusje voor de kijkers. Dus wij zijn eigenlijk wel bezig met de kast. Kijk, dat zijn al onze dozen nog. Dat lijkt niet zoveel, maar het begint steeds meer leger en leger te worden. En dan hebben we nog een klein poesje. Hallo. Dus ja. Net we gaan weer verder, hè? Ja. Zeg maar, doe me even zwaaien met George. Doe me even George. Zo zit het huisje en leger eruit. Daar staat geen stoel meer, geen kastje. Hier staat geen eettafel meer en geen stoelen. Dat is de verloren. Ik ben de verloren snottenbel. Verloren snottenbel, inderdaad. En. Ja, ja, kijk nog naar de slaapkamer. Hier ook geen kast meer. Is ook weg. Is waarom weggegaan. En morgen gaan we dus alles overhuizen. En wat vinden we hier nou? Wat is dit? Onze andere verloren zoon. Hallo, Markje. Hallo. En hoe gaat het met jou, Markje? Ja? Ja, en klinkt de geide weer, Markje. Kijk, jij hebt weer een pijntje. Ja, ja, die heb ik trouwens ooit gekregen toen mijn moeder nog leefde in Dovenaar, jammer lief, hè? Ja. Hallo. Nou, en Markje gaat ook lekker helpen. We gaan even. Wat gaan we doen vandaag? Even wandelen. Wandelen en inpakken. En inpakken. Ja, gaan we jou eindelijk weer versturen? Ja, maar waarheen dan? Weet niet, aan Afghanistan of zo? Turkije. Nou, joejoe! Hallo mensen. Hallo. Hallo, wat zijn we aan het doen? Skileren. Ja. Wat zeg jij nou weer? Lichamelijke arbeid. Ja, nee, we zijn even aan het wandelen. Ja. Gezellig. Hé, Markje? Ja. Gezellig. Even lekker wandelen. Mensen, het is alweer avond. Het is 5:01. Zoals je ziet, er wel weer wat spullen, nog meer spullen daar. En we hebben nog meer spullen hier, waar de kat op ligt. Hebben we zich ook mee van weer zo? Hallo. Ja, kijk eens, we hebben de hele keuken hebben we een beetje gerenoveerd. Kijk, kastjes zijn leeg. Leeg. Oh nee, ik ben al leeg. Dat is nog voor de koffie zo. Dat is leeg. De pizza zijn leeg. Hier is nog de pan, moet nog even schoonmaken en zo. Probeer het nog nodig te hebben en deze in de pannen moeten we nog even erin. Dan laten we vast aan, de was gaat nog even aan. En daar hebben we Markje. Hallo Markje, stop lekker Markje. Lekker. Dus ja, dat. En morgen gaan we weer verder. Maar in ieder geval jongens, voor de mensen die mij hopen, dankjewel daarvoor. Ik ben jullie heel dankbaar. En ook met Laura en zo, dus. Dat is best schattig, hè? Zo schattig. Oh ja. Dankjewel. Goedemorgen mensen. Goedemorgen. Het is een nieuwe dag, nieuwe kansen. Vandaag is het de 7e, dus dat betekent verhuisdag. Verhuisdag, oh nee. We hebben gisteren al wat dingetjes gedaan, wat meer gevuld. Dus meestal is dat gebeurd dan. Komt daarna de verhuisdag. Hè? Ja. Zijn we zo, jij doet bent en dan opeens, weet je, dan komt de verhuisdag ook sneller natuurlijk. Hè? Dus we gaan zo even naar Houten. Ja, wat ga je doen hè? Wat gaan we daar doen, Mark? Ja, ik weet niet wat we gaan doen hè. Oh, wat gaat Laura vragen? Laura, wat gaan we daar doen? We gaan de sleutel vragen. Ja, dat. We gaan de sleutel vragen, dus we gaan contract tekenen. En dan is eigenlijk heel rood klaar voor te bewoond te worden. Dus dan gaan we de spullen overzetten. Dus we gaan gewoon even kijken of wij ook vandaag komen. We zijn ook al ingegeven daar. Ja. Ja. In Holte, ja? Nee, dat moet nog. Nee. Wel. Oh, ja, race van gemeente hebben we gedaan. Oh. En dan komen ook nog mensen, Mark. Oh nee. En wie dan? Welke kabouters komen eraan? Ja. Maar dat moeten we nog geheim houden. Dat moeten we nog geheim houden. Ik wil dan. Wordt vervolgd. Ja, wordt vervolgd. Ja? Oh, is een verrassing, je ziet ze niet zoveel. Oh, en heb je er zin in? Nee. Kom niet. Ja, dat heb ik wel zin in.
Ze zijn alleen een beetje doorgegaan. Hey, wie maakt wie zwanger vanavond? Dat is de vraag. Wordt vervolgd. Ik. Dames en heren, daar zijn we. Gezellig, we gaan even tekenen. Tekenen. We zijn uit huisje nu. Zo mensen, zo zijn we weer in Nijverdal en kijken wat er wat buiten staat. Helemaal vol. En het busje staat klaar voor om in te laden. Dus dan gaan we en de aanhangwagen achter. En dan gaan we zo inladen. Kijk, dit is een spel. Genoeg naar buiten. Ja, genoeg buiten. Druk. Kun je in ieder geval uit te kijken. Ja. Lekker hoor. Ja. Hallo mensjes. Hallo. Zijn we weer. Nou, we hebben eindelijk alle katjes en mormeltjes ingeladen. We zijn een beetje gestrest, maar ze hebben dus een hele opgave te pakken. Ze vinden het niet leuk, maar ze gaan lekker naar een mooi huisje. Ja. Zoals je hoort, dan mouse een beetje. Ja, misschien. Ja, we zijn er bijna. Dus we kunnen dan zo lekker vooruit rondlopen. Lekker een mooi huisje ervoor. Ik denk dat we nog maar 5 minuten moeten rijden, dus... Daarom. Dan hebben we ook meer ruimte, het is ook goed voor de beestjes. Dus het is niet koud, bij elkaar zo op de lippen. Ja. Dus een hele avontuur weer. We zijn al aardig ver, we hebben de eerste lading nu die kant op. En zijn we op de helft? Ja, we moeten op de grotere spullen, zeg maar, de grotere meubels, toch? Ja, alle dozen, alle kleine spullen, alle, of bed, heel belangrijk. Ja. Gaat ook die kant op, wil ik het slapen zo. Als en anders kunnen we die wipsen. Ja, of stel je voor. Dus, stel je voor. Dus nou ja, we nemen lekker de poesjes mee en komt allemaal goed. Ja, dus let's go. Hallo jongens, hey Tobias! Leuk dat je er ook bent! En papa daar, zo hard bezig en Mark, hoe vind je het? Goed. Kijk, we zijn al een beetje de spullen aan het binnen aan het zetten. Kijk, met de bus en zo. We gaan er werken, stoppers! Tot ziens! We houden van jullie. Dus we zijn druk, lekker druk bezig. Is 5 uur. Dus we gaan even verder met... de boel overzetten. Zo dames en heren, zo zijn we weer in Nijverdal, even koffie met de jongens hier. En Raaf is voor mij bij de bank aan het kijken. En we gaan even koffie drinken, gaan we zo wat spullen inladen en dan gaan we weer terug naar Olten. Dus, proost. Ada! Wie
Ze heeft ook even geholpen vandaag. Zeker. Nou, goed ons nu meisje. Ons mooi. Ja? Veel betere plek. Ja, hier is ook een beetje wat kleiner, hè? Mooi voor. We zijn al heel end. We hebben nu al alle bummen drinken. Kijk, deze kant is al helemaal leeg. Gaan we kijken ook een beetje hoog. Die twee, die na. Lamp is eraf. Net alles weg. Zullen we een druk geweest inderdaad? Veel spul, meer dan je denkt altijd. Ik zou kunnen huis, heel veel hoor. Mm. En dat is nog één van het grootste appartement dat we hebben. Dan moet je maar eens bedenken hoeveel er straks past in je nieuwe huis. Dus om de volgende avond met witte beleven bij de hoogte. Heerlijk. Als je een weekend vlog maakt, je direct opslagen. Anders. Dan kan je heel weekend vloggen. Van vrijdagavond tot zondag. Na eten. Ik ga me mentaal voorbereiden. Dat zou ik ook doen. Mooi. En weet je fijn dat je was, jongen, dankjewel voor je hoop. Helemaal goed. Oh, nee. Maak hem nog donders mooi weer zo. Hallo mensjes. Nou, we zijn met de tweede lading onderweg. Ja, druk. We zijn bijna klaar naar huis, alleen daar voelen we nog de schoonmaken en de andere, de bak nog, de kaas, landtafel. Zijn nachtkastjes nog werken, de wal, nog een kast. Dus we hebben nog een paar grote dingen nog. Ja, we schieten al wel aardig op, ja. De bus is onderweg. En nou, de computer, beeldschermen en zo, en we hebben al een auto. Ik kijk, heel ver, mooie kijk. Rijdt daar onze hele mooie bank. Ja, een mooi hoop. En wij hebben de apparatuur bij ons, computer, tv's, al het belangrijke. Dus, ja, niet dat allemaal niet belangrijk is ofzo, maar gewoon voor de veiligheid. Echt voor de veiligheid. Gewoon dat je dat beste dingen gewoon even zelf vervoeren ofzo. Ja. En dan gaan we zo even eten en al de tonnen is op de Norrook. Ja, Twantje is er ook. Gaan we zo even lekker met de snackbar, even lekker onszelf tracteren op het harde werk. Ja, sorry dat het een lange vlog wordt, maar we moeten er gewoon even vastleggen voor ons, hè. Voor onze toekomstige kindje inderdaad. Ja. Dus, maar liever toch een vlog, maar mijn Laura is in verwachting. Ja, ik ben over de helft heen nu. Ja. Dus, en hoeveel weken ben je? Ik ben morgen, zaterdag 8 juni, ben ik 21 weken zwanger. Ja, dus dat gaat ook mooi goed. En we weten ook wel wat het wordt. Ja, we krijgen een zoontje. Ja. Daar zijn we ook heel blij mee. Kleine Rafael. Een kleine Rafael. Dus er komen weer genoeg leuke avonturen aan waarschijnlijk. Dus, ja, we gaan morgen ook de kinderkamer in elkaar zetten. Zometeen de schuur leegruimen. Dan gaan we alle kinderspullen gaan we op de kamer zetten. En dan krijgen we ook nog een leuke kinderkamer voor. Dus, ja, dus abonneer zeker even om dat niet te missen. Volg ons ook nog even. En doe even een duimpje omhoog als je wil. Mensen. Hey! Nou, hoe ver zijn we al? Helemaal klaar. Ja, bijna nog niet. Nee, nog wel. Dan weer wel iets meer zal vliegen. Ja. We gaan even lekker even met z'n allen eten. We gaan even iets meer doorwerken, Raafje. Ja, harder werken, jongens. Ja, ja. Even, we gaan even eten. Dan gaan we nog even terug naar de auto. Dan nog even kijken hoe warm het een beetje licht pakken. Zullen we morgen niet zoveel te doen, dus... Ja, wel. Nou, vind je een mooi huis, jongens? Ja. Ja, hoor. Nou, mooi. Ja, heel mooi. Wie komt er wonen? Ik en nou, hè. Dat was wat, ik dacht Cor en Marlijn hier. Ja, dacht ik ook. Nee. Maar, dus ja, dat. Jongens, in ieder geval bedankt dat jullie mij hebben geholpen. Ja, dat is Maak je ook bedankt dat je hebt geholpen. Ja, papa ook. En dat klinkt lang. Smakelijk. Ja. Eet smakelijk zo. Hallo. En zo zijn we hier in Holten aan het eten. Yeah. Ja, en leuk is, ik ben kapot. En we gaan nog een rondje. En we gaan nog een ronde doen. Nog een ronde! Nou, hey. Dit wordt me dood, daar. Hallo Twintje. Hallo. Jongens, het is alweer 12 uur geweest. Hier staat echt van alles en nog wat. Zoals staat de schuurvol. Maar ja, dus dat. Dat Twintje, nog een leuk huisje. Ja, dat is leuk. Ja, lekker klus en gezellig. Tenminste, dat moet nog worden. Kijk, Linkje loopt ook alweer. Het was de hele dag een beetje bangig. Dus, ja. Hallo Maakje, zeg maar hallo tegen de kijkers. Hallo meneer. Hallo. Dan heb je Laura. Nou, ik ben er klaar mee voor vandaag. Ja, ik kan niet meer. Ik kan niet meer, allemaal gesloofd. Hallo Tobias, zeg maar hallo tegen de kijkers. Hallo. Hallo. We zijn gewoon op. En het is lang genoeg dus. Morgen gaan we even verder een grote boven liggen, ruimen en opruimen en uitzoeken en vooruit en dat soort dingen dus. Dus mensen, ik zie jullie morgen weer. Goedemorgen Twintje. Hallo. En het is weer de volgende dag. Dus even kijken hoe laat is het dan. Hoe laat is het? Half negen. Even kijken.
Ja, half meer. Dus we gaan even naar de winkel, even wat eten. Halen. En ja. Dat. Dat is nice. Hallo dames. Hey. Hallo. Goedemorgen. Dus we gaan even lekker even ontbijt halen en dan gaan we even koffie zetten nee, bro. En dan gaan we weer hard aan de bakken, jongens. Ja. Dat is inderdaad klaar. Dat is gewoon rustig gaan doen. Dat is het plan. Ik ben ook nog zo'n moe, Markje. Ja. Ik ben nog zo'n moe, Tobias. Ja. Ook nog zo'n moe, Twan. Nou, valt mee. Het verschil moet er zijn. Nog wakker liggen en dan nog slapen en dan nu weer eruit en 8 uur alweer. Hè? Dus ja. Precies. Dus, let's go. Hallo jongens. Hallo Twintje. Hallo. Even lekker broodjes halen. Broodje, en Twan. Ja. En dan weer aan de bak. Ja. Let's go. Zwaai even. En de retro. Hallo. Hallo. Hallo, hallo, lieve jongen. Nou, we zijn druk bezig, hè? Jazeker. Nou, ga mooi. Kijk, we hebben... Kijk, jongens, we hebben de auto mooi vol. We hebben hier de eerste lading aan laminaat. Laminaat en ondervloer. En we hebben hier nog voor een paar dingen wat naar de auto gaat. Oh ja, een paar dingen aan. Barbecue. Dus schiet er mooi op. Kom, laten we hier even gelijk even binnen zien. Dus dan gaat het allemaal mooi vlotjes. Gelukkig hebben we geluk met mensen en zo, dus dat gaat toppa. Joe. Zeg mensen, dus, alleen dit is letterlijk vloer. Hallo Markje. Hi Markje, zeg hallo tegen de kijkers. Hallo. Pas op, ik ga er langs. Kijk mensen, wacht even. We vloggen. Allemaal kou, hier is kou. Ze loopt mooi voorspoedig. Dus hi, botje. Mensen, hallo René. Fijn dat je ook gemeld hebt, jongen. Ja, jongen, ik voelde het zo vast en moest het spul wel snel afgekrijgen. Hé, hoe gaat het, Tobias? Mooi, goed. Ja? Veel werk, hè? Ja, veel werk, wat werk, jongen. Ja, dus eigenlijk is het bijna helemaal koud, alles is wel schoon, dus dat is mooi. Dus als geen voeten allemaal? Ja hoor. We zijn druk bezig, dus we zijn wel twee klaar, dus en Markel, wat vind je ermee doen? Ja, we zijn goed niet helpen. Ja, klaar zijn. Ja. Ja, dat is een kat zoeken, maar de kat kwijt in de hoofd, dus dat is wel. Ja, we moeten terug naar de bus, maar hoor. Dus dat kunnen we even doen. Yes. Hallo. We hebben even gestart. Tot? Ja. Van mij is die is gewoon niet zo duur, we zijn even dan. Dus. Nee, blijven wel verduren. Ja, dat betaal je per kilo hier in de Rijzenholten. Betaal je per cup, dus dat is een schot wel naar portemonnee. Ja, zeker. Dus als jij niet zoveel spullen kwijt bent of niet zo zware dingen, dan valt er reuze mee. Dan ga je even weer terugrijden en dan ga even kijken hoe ze daar verder, hoe ver ze daar zijn. Even kijken met de zeil. Het is wel best wel een klus om dat eruit te halen. Ze zijn goed van een lijmlagen eronder, dus. Maar ze zijn nog lijnt, hè? Dus, ja, precies. Ik vind van al alleen nog maar letterlijk naar de auto te rijden en dan weer naar hem te kijken, hè? Zometeen, straks. Ja. Ik voel nog hem eruit te trekken, dat gaat gewoon in de bak, dus ja, dus even daarop. Puntje. Hallo. Wat heb je voor lekkers gemaakt? Soepje en balletje. Oh, lekker. Hallo jongens. Hallo allemaal. Hoi. Hallo. Jongens, ik wil jullie allemaal bedanken voor het helpen. Geen probleem. Met de verhuizing. Graag gedaan. Zijn mooie twee dagen overhuis is nu in principe leeg. We moeten morgen even een puntje op de i zetten. En morgen zal ik even thuis laten zien. Dus ja. Ja. En René, we gaan nog even werken. Want in de computerkamer hadden we zeg maar een cel. En dan is dat weer een cel met dan een hele dikke lijmlaag. Dus moesten we echt met een... Ja, platte schroefdijnen en hamer elke keer om stukken bij stukje last te krijgen. We zijn met z'n drieën. Dus zo ook net pas weer. Dus mooi maar aangepoot. Huh? Zeker. En wat heb jij hier allemaal gedaan? Niks. Oh. Haha. Nee, ik heb het hele huis opgeruimd. Ja, met papa en Marjolein. Dus ja. Dus we gaan even lekker eten en dan niks meer doen. Dus waarschijnlijk ga ik ook niks meer filmen. Waarschijnlijk zien we pas weer morgen. Of misschien voor mijn stapsel. Wat even kijken. Kijk maar, Rutger heeft er heel veel zin in.
Ja? Nee, Rutger heeft heel veel zin in om nog een huis te doen. Ja, Rutger. Ja, kijk, hij is al onderweg. Hij is al onderweg. Hij heeft er zo zin in. Ja, snap ik. Zal ik ook niet meer doen. Ik ga even lekker eten. Hey Maartje. Hey. Hoe is het hier, Maartje? Prima hoor. Ja, een beetje smaak. Ja. Genoeg te doen al, denk ik. Dus dat was hier of niet? Nee, ik heb niks meer gedaan. Gewoon lekker rustig aan doen. Nou, je hebt nog een badkamerkastje naar boven getild. Met mijn schoonpapa. Ja. Snap ik wel. Zo te zien. Het maakt ook heel veel zin om nog een huisje te doen. Ja, sterf. En heb je nog Tobias? Hey Tobias, zeg even hallo tegen de kijkers, Tobias. Oh, hoi. Vond je leuk, Tobias? Jazeker. Een rotwerk en dat, hè? Rotwerk ook wel leuk. Ik zou nog even een fotootje van wat we hebben gedaan, dat kan ik zien. Dan zie je hier echt zo'n Ina of een fotootje van René verschijnen en dit en dan is er zometeen zo. Ja, in ieder geval. Gaan we doen. Eet ze. Het gaat weg. Hai. Dankjewel Tobias voor alles. Graag gedaan. En tot de volgende keer weer. Kalm aan. Doei. Joep. Dankjewel voor de helpen. Dankjewel voor de helpen. Cheers. En tot de volgende keer. Subscribe en like. Precies. Doei. Kijk ja. De raafje. Maak je geluk weg. Ja, we gaan weg. We gaan weer richting Ede. Ja, maak me even 2 uur even de scooter. Dus ja. Maak even ook wel een beetje de peertje op. Ja. Dan maak je. Dank. Dankjewel voor alles. Graag gedaan. Veel plezier in dat nieuwe huis. Ja. Maak het niet meer te gek hier. We zijn gekker vaak hier. Niet waar, nog over een jaar weer verhuizen? Nee. Ik ben nog wel een keer zitten denk ik. Ja, ik heb nog niet eens ingeschreven. Dan moet ik nog doen van de week of van de week. Maar even kijken. Morgen maak ik op de boot ook niet. Maar in ieder geval, ja, heel erg leuk hè. Ja. Dus we laten straks nog even naar thuis, je moet even kijken. Oké, tot straks. Zo mensen, en dit is dan de slaapkamer gewoon helemaal leeg. Leeg en schoon. En dit is nou de woonkamer zonder bar. Keuken helemaal schoon. Het is echt koud jongen. Niet normaal. Nog hier dan de hele voorrekking zo uitgehaald. Wat een werk was dat. Dus het was wel even werk dit. Alles is nou schoon, dus dat is goed. Nou, de cv-kast is ook wel. Ik kan alleen toch zeggen nog. Ja. Ook allemaal leeg. Gangetje, ook helemaal leeg. En dan is de stofzuiger nog even hier, maar we hebben die kast ook eraf gehouden. En dan hebben we hier de badkamer. Schoon en wel. En deze is nog niet goed. Deze denk ik even meenemen. Dus ja, dat. Dus, mensen. Dit is het huisje geworden. Kom hier René. Nou, dan gaan we even in Holt. We hebben een week, maar we hebben het eigenlijk. In twee dagen. Ja. Inclusief voorbereiding, maar minder dagen. Maar. Ja, we hadden allemaal bij hem. Zeker. Was het laatste, toch? Ja. Dus het was een nieuw huis. Gaan we ons de beurt even lekker opfrissen en dan gaan we lekker chipjes eten, lekker biertje erbij. Ja, misschien nog een klein wandelingetje, maar dan moet even kijken of we dat allemaal nog puff hebben en dan doen we dat morgenmiddag. Maar jongens, dit was onze verhuisvlog. Nou, Twan, wat vond je ervan van deze verhuizing? Nou, we hebben heel veel zin in de wandeling. Maar ja, het was leuk om even te doen, maar niet iedere week, hè? Ja. Nee, precies. Morgen gaan we bij jou, want jij komt bij ons inwonen. Oh ja, kom hier wonen. Ja. Nou, geen maar lekker zelf verhuizen. Ik heb er geen puff voor. Nou René, wat vond je ervan, René? Ja, hartstikke leuk, maar wel vermoeid. Ja, zeker vandaag met die vloer, want dan ging die 1, 2, 3 eruit, dus dat was wel even pittig. Maar we hebben het wel mooi even geflikt met z'n allen. En de rest die hebben we met de vlag hebben gezien. Echt jongens, dankjewel daarvoor.
Echt kennis van jullie zijn hier aan het ook niet helemaal gered. Ja, deze top is natuurlijk. Huh? Ja, dat is wel een werkje, ja. Ja. En dat het toch ook bekend gemaakt dat nou zaterdag 21 weken zwanger is op welke datum? Gisteren. Wat datum was dat? Gisteren. Ja, ik later. 7 toch? 7. Ja, 7 juni. Nee, 8. Nee, vandaag is 8. Nee, ja, het is vandaag nog zaterdag. Geen idee wat ze doen met een kippen. Dus mensen, bedankt voor het kijken. Voor het leuk, doe een duimpje omhoog. Of ze meedoen dan. Abonneer, like. Zet een leuke comment onder deze video. Ja. En kijk ook even op dat kanaal van Mark. En op natuurlijk op Skillpower. Fossie Game. Even, ja, zie je wel. Het is 8 juni. Het is nu 8 juni. Ja, het is vandaag zaterdag 8 juni. Deze mensen zijn er gewoon nog steeds mee bezig, hè. Maar we proberen het toch weer wat vaker erop te laden. Dat vind ik ook weer leuk. Een nieuwe omgeving, een nieuwe vlog, toch? Ja. Misschien komt er wel beeld uit Spanje, maar dat denk ik niet zeker te zeggen. Nee, misschien maak ik toch wel even een klein videootje dat hij wat inspreekt en zo. Dat hij klein stukjes filter zo. Dat hij toch wat heeft gedaan en zo. Dat is genoeg wel leuk, toch? Twan, even kijken. Dus mensen, bedankt voor het kijken en ik zou zeggen tot de volgende video. Adios! Liefde aan alle credits van Simba. Ik heb ook helemaal geen zin in heb. Nee! Doei! Thank you.